Het bedrijf is maar een van de schakels in een regio waar jaarlijks 20 miljoen paar schoenen worden gemaakt. Een traditionele industrie in het hart van de Italiaanse economie. Maar ook hier hapert de motor. Concorrenza sleale incida molto sul nostro settore e il fatto che vengono poco contrastate questi sistemi fa sì che noi sentiamo ancora di più la crisi. En niet iedereen houdt het nog vol. Questa è un'azienda chiusa, quest'altra è un'altra azienda chiusa. De voorzitter van de Bedrijvenbond ziet dat talloze ondernemers het water aan de lippen hebben. En niet alleen de concurrentie uit de lage lonenlanden breekt ze op. Sono i costi troppo elevati che abbiamo. Il governo Monti deve ridurre i costi, il costo del lavoro, il costo della burocrazia, il costo dell'energia, le imposizioni, le imposte che abbiamo. Se riducono questo è chiaro che siamo più competitivi. De Italiaanse economie zal tot 2014 blijven krimpen. Werkloosheid zal verder toenemen. In de regio's Veneto en Lombardije, de machinekamers van de economie, maakten tientallen wanhopige ondernemers een eind aan hun leven. Gezien door Nederlandse ogen is er het mooie, traditionele Italië dat het liefst nooit verandert. Maar intussen doen Italiaanse ondernemers juist pogingen hun bedrijven te vernieuwen, om te voorkomen dat ze uit de markt worden gedrukt. Maar zelfs innovaties worden niet altijd gewaardeerd. È una macchina di ultima generazione innovativa per il settore, computerizzata per il taglio di tessuti per calzatura e pelletteria. No, ma perché preferiscono farlo a mano. En zo staat de computergestuurde snijmachine van €250.000 al een jaar onder te stoffen.